sta hier gewoon op de markt van IJsendijke. Dat lijkt nu een hele normale markt, maar aanstaande zaterdag wordt dat omgetoverd tot een racebaan voor paarden. Ligt hier allemaal zand, gaan ze chasen rijden. Carlo Galle doet daar voor de 3e keer aan mee en wij gaan hem erover spreken. Dit is de baan en hier gaat het zaterdag allemaal gebeuren. Jazeker. Het geeft wel een apart gevoel dat je hier nu loopt. Terwijl de palen liggen klaar. Maar voor zaterdag is dit wel voor ons een spannend stukje. Ja, want op deze, wat is het, 100 meter moet je 2 keer steken, hè? Ja, daar wordt 2 keer opgestoken. Je paard moet in tempo blijven, op draf. Staat er veel volk, geen volk. Dat is allemaal zeer bepalend voor ons. De lange en rijke historie van IJsendijke is natuurlijk bij veel inwoners wel bekend. Maar Herman Hamelink heeft daar toch ook wel heel wat van meegemaakt. Hij woont al 90 jaar hier in IJsendijke. Daar gaan we het eens met hem over hebben. Vroeger kende ik iedereen en dat is niet meer. Nee, helemaal niet. Is dat dan wel jammer? Dat is wel jammer, ja. Maar ja, want ze komen en ze gaan en dat gaat eens nog vrij vlug. Veel veranderd in die tijd, ja. Heel veel. Vooral in de cultuur. De mensen die met elkaar omgaan en zo. Ja. Vroeger zat dat allemaal veel meer in allerlei klassen ingedeeld. Allerlei lagen. En dat is wel veel verminderd, denk ik. Nu gaat iedereen gewoon met elkaar om? Dat is wel zo. En dat is wel gekomen, denk ik ook. Inwoners die erbij gekomen zijn van andere plaatsen. Import noemen ze dat dan hier, ja. Maar ze tellen wel gewoon mee, toch? Ja, jong. Die hebben wel veel, die brengen een andere cultuur mee. En zodoende is dat wel veel makkelijker. Nou, de mensen makkelijker met elkaar omgaan. We gaan de topografische kennis weer eens testen. Wat verwacht je ervan? Ja, die mensen zijn hier natuurlijk enorm druk bezig om die folkloristische dag voor te bereiken hier in IJsendijke. Maar we gaan er toch gewoon een paar vragen of ze ook weten waar IJsendijke ligt. Kan jij dat aanwijzen op de kaart? Hier. Nou, dat is in één keer goed. En morgen zijn wij in Katzand. Kan je dat ook aanwijzen? Katzand even denken, dan moet wel hier. Ja, die keuren we goed. Je hebt Katzand en Katzandbad natuurlijk. Dat is de Kazand natuurlijk. Kazandbad, ja. Nou, helemaal goed. En een team met een griffel. Ja, dat kan ik wel. Ik denk dat het hier ligt. Nee joh. Nee, je moet nog een stuk naar rechts hoor. Ja, moeten we nou hier doen? Juist, helemaal goed. En morgen dan zijn wij in Katzand. Kan je dat aanwijzen? Ja, Katzand. Ja, dat zal daar liggen, hè? Ja, nou, dat is Katzandbad, maar die keuren wij goed. Ja, dat is fijn. Ja. Ja, Hendrine, het zit er alweer op hier in het prachtige IJsendijke. Wat vond je ervan? Ja, eigenlijk heb ik vandaag geen woorden. Ja, geen woorden. Gisteren had je er nog 3. Ja, en eigenlijk waren het er 4, hè? Hoe was het hier? Het is fantastisch eigenlijk om in alle bedrijvigheid van een evenement wat opgebouwd te worden, hier natuurlijk aanwezig te zijn en allerlei mensen daar rondomheen te spreken. Ik vind het fantastisch. Nou, morgen zijn we er ook weer met de zomer van ZVL. Dan zijn we in Katzand. U kunt ons natuurlijk luisteren op de radio elke ochtend tussen 9 en 12. En s'avonds om 6 uur op tv. Graag tot dan.